Er is een stille verslaving die de mannelijke ziel dieper aantast dan welke druk ook, verwoestender dan welke chemische afhankelijkheid ook. En die verborgen blijft in de schaduwen van de intimiteit, omdat onze maatschappij het niet alleen tolereert, maar het viert als vrijheid. Pornografie is niet zomaar een vorm van vermaak. Het is een onzichtbare gevangenis die strijders verandert in toeschouwers. Mannen van actie en passieve consumenten van lege fantasieën. Wezens met oneindig potentieel in slaven van pixels en simulaties. Marcus Aurelius schreef: je hebt macht over je geest, niet over externe gebeurtenissen. Besef dit en je zult kracht vinden. Maar hoe vind je die kracht als je eigen geest is gekapt? Door kunstmatige prikkels die onmiddellijke nood beloven in ruil voor je vitaliteit, je focus, je aanwezigheid in de echte wereld. Hoe herwin je de controle als je je niet eens realiseert dat je hem bent kwijtgeraakt? De bittere waarheid is, elke man die regelmatig pornografie consumeert, put onbewust de primaire bron van zijn creatieve kracht, zijn natuurlijke magnetisme, zijn vermogen om iets betekenisvols in deze wereld op te bouwen. Niet omdat seks vies is, of omdat genot een zonde is, maar omdat er een enorm verschil is tussen bewuste en gerichte seksuele energie en de compulsieve verspilling van diezelfde energie en fantasieën die niet bestaan. Napoleon Hill ontdekt in zijn studies naar de meest succesvolle mannen in de geschiedenis een patroon dat de moderne maatschappij ervoor kiest te negeren. Ze hadden allemaal de kunst van seksuele transmutatie geleerd. Niet onderdrukking, dat zou slechts een andere vorm van gevangenis zijn, maar de bewuste alchemie van het transformeren van het meest primitieve seksuele verlangen in brandstof voor gewone prestaties. Ze begrepen dat seksuele energie de energie van de schepping in zijn puurste vorm is, en dat het verspillen ervan aan kunstmatige prikkels is als geld verbranden om jezelf warm te houden terwijl je datzelfde geld had kunnen investeren om een fortuin op te bouwen. Denk even na over wat er in je brein, je lichaam en je ziel gebeurt als je pornografie consumeert. Je traint letterlijk je zenuwstelsel om moedeloze bevrediging, genot zonder verovering, opwinding zonder echte connectie na te streven. Je conditioneert je geest om simulatie te verkiezen boven de realiteit, fantasie boven het harde werk van het opbouwen van authentieke relaties en tastbare prestaties. Elke klik, elke sessie, elk verloren moment in die illusie is een stem die je uitbrengt tegen je eigen evolutie. De oude Stoïcijnen begrepen iets wat ons hyperseksualiseerde tijdperk volledig is vergeten. Ware kracht komt niet van het bevredigen van alle verlangens, maar van de bewuste beheersing ervan. Seneca zei: elk nieuw begin komt voort uit een ander begin dat geëindigd is. Om aan je reis van transmutatie te beginnen, moet je je relatie met de goedkope surrogaten van seksuele energie beëindigen. Je moet de realiteit kiezen, hoe uitdagend die ook is, in plaats van de simulatie, hoe comfortabel die ook lijkt. Maar vergis je niet door te denken dat dit slechts een kwestie is van wilskracht of oppervlakkige discipline. Pornografie is niet zomaar een slechte gewoonte die je eenvoudig weg kunt stoppen. Het is een compleet systeem van ontsnapping aan de realiteit dat diepe emotionele leegtes opvult, existentiële angsten verzacht en een tijdelijk gevoel van controle biedt in een leven dat misschien buiten controle aanvoelt. Om jezelf echt te bevrijden, moet je niet alleen begrijpen wat je doet, maar ook waarom je het doet. De reis van bevrijding van pornografie is eigenlijk een reis terug naar huis, naar je ware zelf, naar je authentieke kracht, naar je natuurlijke vermogen om te creëren, te bouwen en te veroveren in de echte wereld. Het is een reis van de passieve toeschouwer terug naar de actieve protagonist van je eigen leven. Het is de overgang van verspreide energie naar gefocuste energie, van onmiddellijke bevrediging naar blijvende voldoening, van verslaving naar vrijheid. Wanneer je stopt met het weglekken van je vitale energie en digitale fantasieën, begint er iets buitengewoons te gebeuren. Ten eerste merk je dat je meer fysieke energie hebt. Niet alleen seksuele energie, maar algemene vitale energie. Je lichaam stopt met het constant in een cyclus van kunstmatige opwinding gevolgd door chemische outputting te zitten. Je begint je meer aanwezig, alerter en levendiger te voelen. Het is alsof een mist die je niet eens wist dat die bestond, begint op te klaren uit je geest. Dan merk je veranderingen in je mentale helderheid. Je concentratievermogen, dat jarenlang gefragmenteerd was door de zoektocht naar intens en onmiddellijke prikkels, begint zich te herstellen. Je kunt je langer concentreren op taken. Je creativiteit, die werd gekanaliseerd naar onproductieve fantasieën, vindt nieuwe uitlaatkleppen in echte projecten, in oplossingen voor echte problemen, in creaties die bestaan in de tastbare wereld. Maar de diepste transformatie vindt plaats in je relatie met jezelf en met anderen. Wanneer je stopt met het objectiveren van mensen in je geest door middel van pornografie, word je automatisch beter in staat tot authentieke connecties. Wanneer je stopt met het zoeken naar moedeloze bevrediging, ontwikkel je het geduld en de doorzettingsvermogen die nodig zijn om echte relaties op te bouwen. Die tijd, energie, kwetsbaarheid en wederzijdse groei vereisen. De energie die voorheen werd verspild aan vicieuze cycli van zoeken, consumer en schuldherhaling is nu beschikbaar om te investeren in je dromen, je projecten, je persoonlijke ontwikkeling.
Het is als je ontdekt dat je een geheime bankrekening had met een fortuin gestort, maar als een bedelaar leefde omdat je niet wist dat het geld er was. En hier komt het diepste aspect van de Stoïcijnse filosofie die op deze reis wordt toegepast. Het begrip dat je niet je dwangmatigheden bent. Je bent niet je verlangens. Je bent niet je impulsen. Je bent het bewustzijn dat dit alles observeert, dat kan kiezen hoe het hierop reageert, dat de macht heeft om al die energie te herleiden tot doelen die echt belangrijk zijn voor je leven en je nalatenschap. Not Marcus Aurelius schreef, richt je op het heden. Pornografie is een constante vlucht uit het heden, naar fantasieën over een verleden dat je nooit hebt meegemaakt of naar toekomstige mogelijkheden die nooit werkelijkheid zullen worden. Wanneer je kiest om zonder pornografie te leven, kies je ervoor om volledig in het huidige moment te verblijven, met al zijn uitdagingen en echte mogelijkheden. Epictetus leerde ons dat geen mens vrij is die niet de meester van zichzelf is. Vrijheid is niet alles doen wat je wilt, dat is slechts een slaaf zijn van je impulsen. Ware vrijheid is het vermogen om bewust te kiezen hoe je reageert op je impulsen, hoe je je energie richt, hoe je je leven opbouwt. Seksuele transmutatie gaat niet over het ontkennen van je seksuele natuur. Het gaat over het verheffen ervan. Het gaat over het erkennen dat seksuele energie je krachtigste creatieve kracht is, en bewust beslissen hoe je die kracht gebruikt. In plaats van het te verkwisten aan fantasieën die niets opbouwen, leer je het te kanaliseren om alles op te bouwen. Je carrière, je relaties, je gezondheid, je bijdrage aan de wereld. Er is een fascinerend fenomeen dat zich voordoet wanneer mannen volledig stoppen met pornografie en compulsieve masturbatie. Ze beginnen een andere energie uit te stralen. Anderen merken het op. Er is een aanwezigheid, een intensiteit, een magnetisme dat er voorheen niet was. Het is geen arrogantie of agressiviteit. Het is de natuurlijke energie van een man die zijn vitaliteit niet constant in digitale kader verliest. Deze getransmuteerde energie manifesteert zich op verrassende manieren. Je wordt assertiever in zakelijke onderhandelingen. Zelfverzekerder in sociale gesprekken, creatiever in je projecten, doorzettender bij tekenslagen, aandachtiger voor de mensen van wie je houdt. Het is alsof je een krachtige sportwagen hebt bestuurd, maar alleen de eerste versnelling hebt gebruikt. Nu heb je alle andere versnellingen ontdekt. Maar laten we volledig eerlijk zijn over wat deze race werkelijk inhoudt. Want het proces romantiseren zou een verraad aan je intelligentie en een sabotage van je voorbereiding zijn. De eerste dagen en weken zonder pornografie zijn niet glamorous. Je brein, jarenlang geconditioneerd om regelmatige doses dopamine te ontvangen via kunstmatige seksuele stimuli, zal protesteren. Het zal 1000 rechtvaardigingen bedenken. Het zal de schade minimaliseren. Het zal de voordelen maximaliseren. Het zal fluisteren dat 1 keer geen kwaad kan, dat je een pauze verdient, dat je de spanning moet verlichten. Dit is je primitieve geest die probeert de status quo te handhaven, omdat verandering altijd gevaarlijk lijkt voor de oudste delen van je hersenen. Het is normaal, het is te verwachten, en het is tijdelijk. De sleutel is niet om deze impulsen met brute kracht te bestrijden. Het is om ze te observeren met de sereniteit van een Stoïcijnse filosoof. Ze te herkennen voor wat ze zijn, simpelweg neurale activiteit. Geen bevelen die je moet gehoorzamen, en je aandacht te verleggen naar acties die je lange termijnvisie voor je leven dienen. Hier wil ik even pauzeren om iets belangrijks met je te delen. Als dit bericht resoneert in je ziel, als je voelt dat er een diepe waarheid in deze woorden zit die je leven kan veranderen, dan moet je deel worden van deze gemeenschap van mannen die kiezen voor evolutie in plaats van stagnatie. Klik op de abonneerknop en activeer het belletje, want dit kanaal gaat niet alleen over informatie, het gaat over echte transformatie. Elke week deel ik diepgaande strategieën, filosofische inzichten en praktische tools die je nergens anders zult vinden. Mannen die deze content regelmatig volgen, melden buitengewone veranderingen, niet alleen in hun seksleven, maar ook in hun carrière, hun relaties, hun geestelijke gezondheid en hun algemene gevoel van doel en richting. Wees niet slechts een occasionele kijker, word een actieve deelnemer aan je eigen innerlijke revolutie. Abonneer je nu, want je toekomstige leven hangt af van de keuzes die je vandaag maakt. De race van seksuele transmutatie is fundamenteel een race van zelfkennis. Wanneer je de ontlastingsklep van pornografie verwijdert, word je gedwongen om de emoties, angsten, verveling en leegtes te confronteren die je ermee maskeerde. Dit kan in het begin ongemakkelijk zijn, maar het is absoluut noodzakelijk voor je groei. Het is als het verwijderen van een verband van een wond. Pijnlijk op dat moment, maar essentieel voor echte genezing. Je zult ontdekken dat de drang om pornografie te consumeren vaak niet echt over seks ging. Het ging over vluchten. Vluchten voor stress, angst, eenzaamheid, verveling. Het gevoel dat je leven niet is waar je het zou willen hebben. Pornografie bood een tijdelijke vlucht voor deze gevoelens. Maar door dat te doen, stal het je ook de motivatie om de onderliggende problemen op te lossen die deze gevoelens veroorzaakten. Wanneer je stopt met vluchten, word je gedwongen om te confronteren. En wanneer je confronteert, kun je uiteindelijk oplossen. Wanneer je oplost, groei je. Wanneer je groeit, word je in staat om het leven te bouwen dat je echt wilt, in plaats van alleen maar te vluchten voor het leven dat je hebt. Seksuele energie, wanneer het niet wordt verspild aan fantasieën, verandert vanzelf in creatieve energie. Je zult merken dat je meer motivatie hebt om te werken aan projecten die ertoe doen. Meer geduld om nieuwe vaardigheden te leren. Meer moed om berekende risico's te nemen.
Meer veerkracht om vol te houden wanneer het moeilijk wordt. Dit is niet alleen theorie, het is biochemie. Dezelfde hormonale en neurale energie die seksueel verlangen aanjaagt, drijft ook ambitie, creativiteit, leiderschap en prestatie aan. De oude Taoïsten hadden een concept genaamd Jing, de vitale essentie die kan worden verspild door seksuele excessen of behouden en verfijnd kan worden door bewuste praktijken. De yogis spraken over ojas, de stralende kracht die voortkomt uit de transmutatie van seksuele energie en spirituele energie. De middeleeuwse alchemisten schreven over het transformeren van het lood van basale impulsen in een koud van verlichte prestatie. Al deze tradities erkenden dezelfde fundamentele waarheid. Seksuele energie is heilig omdat het de energie van de schepping zelf is, en het met eerbied en bewustzijn behandelen ontsluit buitengewone mogelijkheden. Stoïcijnse wijsheid en de reis naar vrijheid van pornografie. In de Stoïcijnse filosofie bestaat een centraal concept, premeditatio malorum. De oefening om van tevoren de uitdagingen te bedenken waarmee je te maken kunt krijgen om je mentaal voor te bereiden. Toegepast op je reis naar vrijheid van pornografie, betekent dit dat je realiseert dat er momenten van intense verleiding zullen zijn, momenten van geestelijke rationalisatie, momenten waarop je vastberadenheid zal wankelen. Bereid je voor op deze momenten, niet met angst, maar met wijsheid. Ontwikkel specifieke strategieën voor wanneer de impulsen opkomen. Misschien is dat intensief sporten. Misschien is het een vriend bellen. Misschien is het werken aan een project dat volledige concentratie vereist. Misschien is het mediteren of bewuste ademhalingsoefeningen. Het belangrijkste is een plan te hebben voordat je het nodig hebt. Want op het moment van verleiding zal je vermogen om helder te denken aangetast zijn. Bereid je ook voor op de subtiele veranderingen die anderen bij je kunnen opmerken. Wanneer je stopt met het leegmaken van je levenskracht, word je vanzelf magnetischer, meer aanwezig, zelfverzekerder. Dit kan onverwachte reacties oproepen, zowel positief als negatief. Sommige mensen zullen zich van nature aangetrokken voelen tot je nieuwe energie. Anderen kunnen zich erdoor bedreigd voelen, vooral als zij zelf vastzitten in patronen van energieverspilling. Onthoud dat je transmutateren niet gaat over het veroordelen van anderen of morele superioriteit. Het gaat erom bewust te kiezen hoe je wilt leven, hoe je je energie wilt gebruiken, wat voor man je wilt worden. Het is een persoonlijke en diepe keuze die niet geëvangeliseerd of verdedigd hoeft te worden, alleen met integriteit geleefd. Een van de meest diepgaande openbaringen die mannen op deze reis ervaren, is de ontdekking dat echt plezier, duurzaam en bevredigend plezier, niet voortkomt uit passief consumeren, maar uit actief creëren. Niet uit onmiddellijke bevrediging, maar uit veroverde voldoening. Niet uit het ontvluchten van de realiteit, maar uit volledige betrokkenheid erbij. Wanneer je iets met je eigen handen bouwt, wanneer je een complex probleem oplost, wanneer je een vaardigheid ontwikkelt door middel van gedisciplineerde oefening, wanneer je op een betekenisvolle manier bijdraagt aan het leven van een ander, het plezier dat uit deze acties voortkomt, is onvergelijkbaar dieper en duurzamer dan welke kunstmatige bevrediging pornografie ook kan bieden. En dat plezier wordt niet gevolgd door schuld, schaamte of leegte. Het wordt gevolgd door oprechte trots, authentiek zelfvertrouwen en vernieuwde motivatie om te blijven groeien en bij te dragen. Het is het verschil tussen een druk, die een tijdelijke high biedt gevolgd door een onvermijdelijke crash, en een levensstijl die steeds meer en duurzame voldoening biedt. Seksuele transmutatie verandert ook je relatie met vrouwen en intimiteit in het algemeen. Wanneer je stopt met het consumeren van pornografie, stop je automatisch met het verwerpen van mensen in je gedachten. Dit stelt je in staat om vrouwen als complexe en volledige mensen te zien en met hen om te gaan. Niet als objecten van fantasie of consumptie. Je gesprekken worden authentieker. Je aanwezigheid wordt echter. Je vermogen tot echte emotionele en fysieke verbinding verdiept zich dramatisch. Je ontdekt dat ware intimiteit, die ervaring volledig gekend en geaccepteerd te worden door een ander, en een ander volledig te kennen en te accepteren, oneindig bevredigender is dan welke digitale simulatie dan ook. Wanneer je je seksuele energie conserveert en transformeert, ontwikkel je ook een kwaliteit die de oude aanwezigheid noemden. Het is moeilijk te definiëren, maar gemakkelijk te herkennen. Het is een kwaliteit van volledig hier zijn, volledig beschikbaar zijn, volledig betrokken zijn bij het huidige moment en bij de mensen om je heen. Het is het tegenovergestelde van verspreiding, afleiding, gefragmenteerde energie. Deze aanwezigheid wordt je energetische handtekening. Mensen merken het wanneer je een kamer binnenkomt. Je woorden dragen meer gewicht. Je acties hebben meer impact. Je wordt iemand waarin anderen van nature vertrouwen, tot wie ze zich wenden voor leiderschap, die meer inspireert door voorbeeld dan door woorden. Maar misschien wel het diepste aspect van deze reis is wat er gebeurt met je relatie met jezelf. Wanneer je zelf bewijst dat je een zo krachtige impuls als de seksuele kunt beheersen, dat je bewust kunt kiezen hoe je je levenskracht wilt richten, dat je de onmiddellijke bevrediging kunt weerstaan ten gunste van lange termijn doelen, ontwikkel je een diep vertrouwen in je eigen vermogen tot transformatie. Dit vertrouwen verspreidt zich naar alle gebieden van je leven. Als je dit kunt beheersen, kun je alles beheersen. Als je deze energie kunt transformeren,
kun je elke energie transformeren. Als je bewust kunt kiezen in dit zo fundamentele gebied, kun je bewust kiezen in elk gebied. Je wordt het type man dat doet wat hij zegt te zullen doen, die zijn afspraken met zichzelf nakomt, die geen externe validatie nodig heeft, omdat hij een solide interne bron van zelfvertrouwen heeft, gebaseerd op acties die in lijn zijn met waarden, die geen uitdagingen vreest, omdat hij vertrouwen heeft ontwikkeld in zijn vermogen om moeilijkheden het hoofd te bieden en erdoor te groeien. De race is niet lineair. Er zullen dagen zijn waarop je je onoverwinnelijk voelt, alsof je het geheim van het leven hebt ontdekt. Er zullen andere dagen zijn waarop je alleen maar vecht om het basisniveau te handhaven. Dat is normaal. Werkelijke groei omvat altijd cyclisch schommelingen, periode van expansie gevolgd door periode van consolidatie. Het belangrijke is niet de perfectie, het is de richting. Elke dag dat je kiest voor transmutatie in plaats van verspilling, versterk je de neurale circuits die je evolutie dienen en verzwak je die welke je stagnatie dienen. Elke bewuste keuze is een stem voor de man die je aan het worden bent. Marcus Aurelius herinnerde ons eraan dat het leven van een mens is wat zijn gedachten ervan maken. Wanneer je je geest bevrijdt van de gevangenis van pornografie, wanneer je de controle over je meest primitieve impulsen terugkrijgt, wanneer je leert je levenskracht te kanaliseren voor verheven doelen, bouw je je leven letterlijk opnieuw op vanaf de fundering. Je wordt een man die niet alleen consumeert, maar creëert. Die niet alleen reageert, maar kiest. Die niet alleen droomt, maar realiseert. Die niet alleen verlangt, maar veroevert. Die niet alleen bestaat, maar volledig, bewust, intentioneel leeft. Dit is de belofte van seksuele transmutatie. Geen ontkenning van je aard, maar de verheffing ervan. Geen onderdrukking van je energie, maar de verfijning ervan. Geen vlucht van je menselijkheid, maar de bewuste integratie van alle aspecten van wie je bent in een leven van doel, kracht en diepe voldoening. Het vuur dat voorheen ongecontroleerd brandde, alles op zijn pad verterend, brandt nu gefocust en gericht. Het pad voor je verlichtend en energie leverend voor de reis. De kracht die je vroeger overheerste, dient je nu. De energie die zich voorheen verspreidde, concentreert zich nu als een laser, in staat om elk obstakel tussen jou en je diepste dromen te doorbreken. Je hebt nu een keuze te maken. Je kunt deze video sluiten en terugkeren naar oude patronen, naar bekende cycli, naar de comfortabele verkwisting van je levenskracht. Of je kunt de uitdaging aangaan die hier wordt aangeboden. De uitdaging om te ontdekken wie je werkelijk bent wanneer je stopt met het leegmaken van je kracht in digitale fantasieën en begint te investeren in de bouw van een buitengewoon leven. De keuze is aan jou. Dat was het altijd al. En dat zal het altijd blijven. Maar nu weet je dat je een keuze hebt. Nu begrijp je wat er op het spel staat. Nu zie je duidelijk het pad dat leidt van slavernij naar vrijheid. Van verspreiding naar focus. Van simulatie naar authentieke realiteit. De innerlijke krijger die altijd in je heeft bestaan. Wacht. Hij wacht tot je stopt met het observeren van je eigen leven en de protagonist wordt van je eigen verhaal. Hij wacht tot je de controle overneemt. Tot je de moeilijke keuzes maakt. Tot je iets opbouwt dat de moeite waard is met de kostbare energie die je is gegeven. Dit is het moment. Dit is de plek. Dit is de keuze die alles kan veranderen. Niet morgen, niet volgende week, niet wanneer je je beter voorbereid voelt. Nu. De race van 1000 mijl begint met 1 stap. En die stap is de bewuste beslissing om nooit meer je levenskracht te verspillen aan goedkope surrogaten van echte kracht. Sta op, adem diep in. Kijk jezelf in de spiegel aan en doe een belofte aan de man die je aan het worden bent. Beloof dat vanaf dit moment je seksuele energie zal worden behandeld als de heilige schat die het is. Niet verspild aan lege fantasieën, maar bewust getransmuteerd in kracht, focus, creativiteit en tastbare prestaties in de echte wereld. Dit is je inwijding in de broederschap van mannen die evolutie boven stagnatie hebben gekozen. Realiteit boven simulatie, authentieke kracht boven tijdelijke bevrediging. Welkom op de belangrijkste reis van je leven. De reis terug naar huis, naar je ware kracht, naar wie je werkelijk bent wanneer je je niet verschuilt achter verslavingen en ontsnappingen. De toekomst wacht. En hij wacht op een man die zichzelf heeft leren beheersen, die de waarde van zijn levenskracht heeft begrepen, die bewust heeft gekozen hoe hij wil leven. Die man ben jij. Dat ben jij altijd al geweest. Nu is het tijd om dat aan jezelf en de wereld te bewijzen.